hartstikke leuk natuurlijk. In Carré mogen we spelen. Voor de koning en koningin ook nog. Dus een heel avontuur, en Beatrix, toch? En Beatrix ook. Nou, alles. Ik ben echt heel blij. En ontzettend grutske op de prestatie van deze jonge band. En ik begon echt even een sprong te maken van wat is dit leuk om zijn het nieuwe seizoen te starten met elkaar. Alles wat muziek maakt in Nederland wie uitnodigen om mee te doen aan de wedstrijd. Hokker orkest, braasband of fanfare, koe het stuk Van Oranje van componist Karel Witrok het mooiste spelen. Van Oranje is speciaal skreun ter ere van 200 jaar Koninkrijk. Ja, het is echt een patriotistisch, kun je dat zo zeggen, stuk. Het volkslied zit erin verwerken, dacht ik. Liedse stukjes. En het is best bombastisch en best grut. Dus vooral maar zo'n grut symfonieorkest is het echt een heel vet stuk om te spelen. Is het dreig? moeilijk? Nou, ja, dat hangt natuurlijk maar helemaal van je niveau af. Maar ik vind het een leuk stuk om te spelen. Een beetje uitdaging zit erin, dus dat is wel leuk. Een oren Frieske insturing weer van de fanfare Melodia in Wiekel. De jury weer tegen te spreken over de creativiteit en de originaliteit. Maar de beste muzikale uitviering weer van het Fries Jeugdorkest. En nou dus optreden in Carré voor de koninklijke familie. Carré is heel bijzonder, want we komen als orkest uit Friesland toch net heel vaak in de Randstad. En het koninklijk hoes, ja, die houdt het een speciaal tintje en dat is bijzonder eervol. Spannend, maar wel heel leuk, ja. Werd die een keer eerder die in je? Nou, toen ik nog bij het Fries Paardenstamboek heb een keer spelen en toen zie je het zo druk. Het is toch direct de jongen met een stuk specialer van dat wist dat ergens in het publiek heel veel dat er gewoon uw koningin en uw koning zit. Ja. Maar we vinden het echt mooi dat jongeren in Friesland zeggen dat het heel leuk is om met elkaar muziek te maken. In een symfonische bezetting, ja, daar ben we in Friesland toch redelijk uniek in. Maar dat blijkt dat in de rest van Nederland het nou ook opmerken wordt.